vandaag heb ik voor jullie een make-up tutorial met al mijn MAC producten die ik heb. Ik moet zeggen, ik heb wel twee lipsticks en ik ga natuurlijk maar eentje van gebruiken. En ik heb gekozen voor Please Me, dus de lipliner Swore ga ik nu ook niet gebruiken omdat die niet heel erg mooi samen matchen. De basis zit er al op. Ik heb al foundation aangebracht. Ik heb mijn wenkbrauwen gedaan. Ik heb al een lippenbalsem opgedaan. Zodat die ook alvast goed kan intrekken. En de oogschaduwbasis heb ik ook al aangebracht. Omdat anders het echt een super lange video ging worden. Als ik dat ook nog allemaal moest gaan laten zien. Ik ga dus beginnen met de ogen. En ik gebruik dus dit paletje van MAC. En dit is in de kleur Navy Times 9. En ik ga de look eigenlijk vrij simpel houden. Ik ga gewoon de drie kleurtjes gebruiken die van boven zitten. Als je het palet gewoon recht houdt. Ik ga beginnen met deze als highlighterkleur aan te brengen. En ik ga hem gewoon aanbrengen onder het wenkbrauwbod. En ik heb er even een spiegel bij genomen. Eentje dat ik mezelf kort bij kan zien. En ik ga hem ook nog als extra basiskleur aanbrengen over mijn gehele ooglid. Zo, ik heb de eerste kleur op beide ogen aangebracht. Dan ga ik deze bruine kleur nemen. En het is een mooie matte kleur. En heeft veel pigment zoals je kan zien. En die breng ik dus aan over het gehele bewegende ooglid. Gewoon over de glittertjes heen. Dus eigenlijk wordt de matte kleur ook een beetje shimmery omdat je die erover aanbrengt. Ik moet wel zeggen dat de structuur van de oogschaduw best poederig is. Er gaat heel veel poeder langs het pigment vallen, in het doosje dan. Maar voor de rest, ik heb wel geen fallout. Of ja, tot nu toe toch niet. Maar dat is dus wel het enige nadeel. Vind ik een beetje vervelend, want het is eigenlijk dan, ja, zeg maar, verspilling van de oogschaduwkleur. Dus dat is wel jammer. En dan ga ik de middelste kleur nemen. Deze glitterkleur. En die breng ik aan met de 217 kwast van MAC in de arcadeboog. Zo, ik heb alles mooi tot een geheel samengeblend en zo ziet de ooglook eruit. Ik vind het echt heel erg mooi. En dan ga ik verder met de mascara om de ooglook mooi af te werken en hem te laten knallen, zeg maar. En dit is de Upward Lash Upward Black Mascara en hij heeft een heel klein borsteltje. Zo ziet hij eruit. Het is echt super klein, maar het volume is echt geweldig. Want toen ik ben opgemaakt geworden bij MAC, mijn wimpers waren zo lang. Dus deze ga ik nu ook eventjes aanbrengen. Alleen op mijn bovenste wimpers. En hij spreidt de wimpers ook echt heel erg mooi. Maakt ze lang. Dit is echt gewoon een mascara die alles doet. Ik zal even het verschil laten zien met waar ik het heb aangebracht. Kijk, je ziet het gewoon nu al. Hier heb ik echt heel lange wimpers en hier vallen mijn wimpers bijna weg doordat er oogschaduw op mijn ogen zit. Ook de mascara zit erop en ik vind het echt wauw. Dit is de beste mascara die ik ooit getest heb. Dan ga ik verder met de blush en ik gebruik deze in de kleur Dainty. Een hele mooie blush die eigenlijk iedereen wel goed staat. En ik zet hem wat feller aan want ja, ik vind het wel mooi. Dan ga ik ook de highlighter gebruiken en dat is deze Soft & Gentle. En die breng ik aan met dezelfde kwast. En die breng ik dus erboven aan. En deze heeft echt super mooie shimmers. Kijk, de glow op camera is ook heel erg mooi. In de video's komt het altijd heel mooi over. En ja, dit is echt een hele, hele mooie highlighter. En dan als laatste de lippen gebruik ik MAC Please Me, een heel mooi roze kleurtje. En ja, die breng ik aan. En ondertussen is mijn lippenbalsem ingetrokken, dus is het ook niet meer zo vettig. En dit is dan de complete look. Ik zal hem eventjes een close-up laten zien. De ogen, mijn hele lange wimpers, de blush, de highlighter, de lipstick. Conclusie over de producten die ik heb van MAC. Ik vind ze heel erg fijn. Eén nadeel is dat de oogschaduw dus een beetje poederig is. En dat hij dus veel overbodige poeder loslaat. En dat is een beetje zonde, ja, van de oogschaduw natuurlijk. Maar voor de rest, op het gezicht ziet de make-up er gewoon heel erg mooi uit. Ik zou nu niet zeggen dat dit een everyday look is. Want de ogen zijn best wel fijn. Ik ben dus heel tevreden. Ik vind de make-up look ook heel mooi geworden. Ik heb hem eigenlijk niet voorbereid welke kleur ik ging gebruiken. Heb ik echt in deze video gewoon bedacht. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat in de comments achter wat jullie van de look vinden. En of jullie misschien ook een van deze producten gaat aankopen. Want ik kan ze echt wel aanraden. Ik hoop dat je het leuk vond. Vergeet niet te abonneren hier beneden als we het niet gedaan hebben. En dan zie ik jullie snel weer. Doei!